dames en heren. Capricorn. Dames en heren. Het is een week. Het is een week, dames en heren. Er is nou een onderzoek aan de beurt, want mensen nou komen achter de leugens en deceptiveness van een groep mensen en wat een groep mensen heeft gedaan. Er is some sort of een onderzoek dat is aan de hand en mensen gaan echt vasthouden een waterman vrouw of een waterman person, een vrouw of een man. Some sort of a fraud legal document that was created, dames en heren. Mensen now have inzicht and recognize the leugens and deceptiveness. There's no a maak voor man that is now maakse zorger, omdat deze maakman nou recognize, ja, deze maakman nou maakse zorger, moeilijkheid voor een vriend of een kennis, alio, omdat mensen is nou van op de hoogte over deze vriend en deze kennis, wat deze vriend en deze kennis heeft gedaan. Moeilijkheid voor een maakman, want de maakman krijgt some sort of a brick that now recognize that there was there's some sort of a legal problem en de rechter komt op. Een maakman is now in some sort of a problema. Dames en heren, een groep mensen create some sort of a fraud with a house, with the informatie and data of a house. Mensen nou have evidence dat een groep of mensen gebruikt de data en informatie van een huis and create some sort of a fraud. Een groep of vrienden, een groep of mensen van landenood. Oké? Een tweeling nou komt achter. Moeilijkheid is hier. En een stiermaak of STEENBOK person staan stevig in haar schoenen over een zeer deceptief spelletje dat is gespeeld tegen haar. Jullie STEENBOK vrouw, ik zie jullie STEENBOK vrouw staan stevig in de week. Jullie staan stevig en zeg nee. Jullie staan stevig in de week en laten bewijs zien. Oké? En maak man nou have echt. En maak man nou denk, oh my god, what is this? En maak man is nou verbaasd. Beoordeling. STEENBOK beoordeling in deze week. En je gaat wel een rechtszaak winnen. Oké? Jupiter is in de weegschaal. Jupiter in weegschaal. Je gaat een rechtszaak winnen. Vanwege een oneerlijke situatie dat was gespeeld tegen jou. De waarheid is nou boven water gekomen. Mensen hebben evidence, data en informatie. Goed nieuws komt op vrijdag. Je gaat jezelf beschermd en ik zie some sort of a bescherming voor jezelf. Oké? Mensen krijgen inzicht over een groep mensen en wat een groep mensen hebben gedaan. Some sort of a problematic situation surrounding a scorpion. Je gaat een scorpion help out of some sort of a problema. Okay, je recognize dat een scorpion is in een situation niet bijtrekken, omdat je recognize dat een scorpion leest een bepaalde taal niet en weet niet bepaalde taal en kan het niet lezen. And now have you evidence. Dus jullie STEENBOK is zoiets als ja. Oké? Dus de waarheid is now out. A corporation institution now recognize dat een man create a diefstal. A man have a brief genomen out of a house and create some sort of a double legal documents over iemands house. The waarheid is now here. The evidence and the informatie is now here. De waarheid is now here, dames en heren. Verdriet voor iemand. Want mensen nou recognize dat kinderen was daar in de house. En de brief was daar in de house. En iemand heeft misbruik gemaakt van iemand data en informatie. Dus jullie STEENBOK is zoiets als nee. Dat gaat niet zo onder de tapijt even kan faken. Omdat dat kan je niet tegen iemand dat is loyal en doe en oprecht naar jou naartoe. Dat je gaat iemand data en informatie gaat even aan je fuckbody
of iemand dat je pikt van de straat, om even je werkgever, je werknemer informatie aan je vakbody om te geven. Nee. Nee. En de steenbokje staat stevig op in je schoenen. Je staat stevig op in je schoenen. Je zegt nee, dit gaat niet. Nee, jullie steenbokje is zoiets als nee. Nee, dit gaat niet aan de tapijt. Dit is een major issue. Je hebt vertrouwen naar je werkgever. Je verwacht niet dat je werkgever gaat even je data en informatie verspreiden om zijn verliefde om een stap te geven op je naam en je identificatie. Nee. Het is meer een keer in Nederland is gebeurd en nu moet het stoppen. En jullie steenbok is het gebeurt daarvoor. En nu, de overheid moet er nu instappen en bekijken wat werkgever en werknemer en hoe werknemer informatie wordt beschermd. Oké? Want je gaat je eigen werknemer informatie doorgegeven aan je partner. Aan iemand dat je hebt van illegal genomen in Nederland. Dat kan niet. Je wil de vrouw informatie en de vrouw naam en repetition kapot maken omdat jij wil je fuckbody, dat wil niks doen voor zichzelf, heeft geen leven, heeft niks opgebouwd. En deze vrouw, dat is in Nederlands en alles werk en studie voor haar opgebouwd, dat je gaf je werkgever, je werknemer informatie naar je fuckbody. Ja, kom op. Hallo. Wat zit daarop? Dames en heren, jullie steenbok gaat even stevig in je schoenen staan. Jullie steenbok gaat zeggen, nee. Jij kan niet herinneren de brief dat was uit de huis gestolen. Wel daar was kinderen in de huis. De kinderen was niet voor jullie steenbok. Oké? Ja? En de poor scorpion hebben het niet gedaan. Oké? De scorpion vriendinnetje heeft het gedaan. En dat is de reden waarom de scorpion vriendinnetje run achter Ibon. Want deze man nou, welke brief praat je over? En nu, een man gaat recognize Jezus Christus. Nu, de puzzel komt. Want je ziet, je hebt deze dingen gedaan en dacht dat die vrouw, de vrouw zit gewoon, de vrouw is dom. Omdat je ziet de vrouw, de steenbok als een slachtoffer. Steenbok is no slachtoffer. Steenbok zit te bekijken alle stappen. En steenbok laat jullie doen om nou te pakken dat jullie hebben het gedaan. En niet dat jullie gaan zeggen, nee, we weten niks ervan. Nee. Jullie ging tekenen voor iemand, gebruik iemand naam om geld te krijgen door te falsify en illegally teken iemand kan tekenen aantekenen aan de brief en neem geld underneath de vrouw informatie en de vrouw naam wanneer de vrouw woont in haar huis. Daarom kun je tegen de vrouw zeggen, ja, wanneer ga je ergens anders opzoeken met de criminal fucking self. Wanneer je weet dat je zit de vrouw informatie en data te copy en zit het aan iemand anders te geven. This is a criminality that gebeurt in Nederland, dames en heren. Je moet er pas op wie je neemt in je huis, wie je laat in je huis slapen, hetzelfde mensen dat je zit op tafel samen om te eten met mensen, is hetzelfde mensen dat wil de rug onder je voet uithalen. En steenbok. En dat is het wat heel veel mensen niet snappen. Je kan denken dat je zit als steenbok in de maling te nemen en de steenbok zit je te kijken. Want de steenbok iedere stap. En de steenbok laat je het even doen en de person niet even doen om te laten zien. Hey, ik ken dat person niet. Hoe kan dat person mijn identificatie iets hebben? Ja? Je was in de vrouwhuis. Je gaf op leugens en deceptiveness hoe je wil de vrouwhuis bereiken. De vrouw had nee gezegd, ik vind het niet verstandig. Maar door de moeilijkheid met wonen in Nederland om te vinden, de vrouw denkt, oké, ik laat je helpen. En dan draai je om
de documentatie over de vrouwhuis uit te halen, doordat je brengt een jong kind in de huis. En laat de kind de brief nemen en neem het naar deze man. En nou deze man nou kom achter dat je huis is niet voor dat person. This is such a criminal ding wat je hebt gedaan. Door geld. En door de haat wat je hebt. Omdat je wil wat andere mensen hebben. Omdat jouw dingen was dat 2 keer dat die vrouw is 1 keer op haar werk gevallen. Ja? 2 keer mishandeling van de vrouw. Dat haar eigen dokter zit om te zeggen, mevrouw gaat een andere man zoeken. Omdat deze man zit je te mishandelen. Dames en heren, let me wie je laat even bij je thuis komen. Als jij lag te slapen, de mensen zitten in je documentatie en informatie. Namaste.